Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewouds, Rabobank en Haima Hielkema. Goejoen en welkom vanuit Terhenne hier op het wedstrijdwetter van de Snitse Maar. Want we zijn klaar voor de vierde wedstrijd van het SKS-kampioenschap 2024. De drie wedstrijden op het snelle wetter hebben we gewoon. Nou geven we echt het grutte wetter op. Het commentaar komt van Andor Faber. De wedstrijdcommissie van het Jereveen organiseert deze wedstrijd op de Snitse Maar. Het thuiswetter vanzelfs van de Snekerpan. Het is voor haar een bijzonder kampioenschap, want Douwe Visser, nog eenvoudig kampioen, is er dit hier net bij als adviseur. Hij is slim, zie ik, maar nevens zo'n jappie gaat het naar omstandigheden goed. Ja, dat gaat hartstikke best met hem. Hij heeft de laatste behandeling in hand. Hij moet nu nog ondersterken en nou ja, dat kost even tijd. Want ze hebben al aardig nooit doen, dus dat kost hem wel even een paar weken. Ik heb hem alle dagen tot nu te bellen en even een verslagje dienen wat ik ervaart hier omboord en wat eventueel de oplossingen ervan wezen kunnen of net. Maar we zitten er lekker in, dus dan hoeft er niet zo volle bij te sturen. Maar we hebben alle dagen wel even contact en hebben we er even over. De wedstrijd op het Snitse Maar is qua baan net zo ingewikkeld. Eens wordt er gewoon een draaienhoeksield. De omstandigheden binnen ek goed bij Terhenne, want er staat een winker fjouwer met uitschitters naar 4. En dus is het alarmfase 1 bij de start, want we sjuggen Bob in meerdere scootjes al oer de startlijnen. En dus klinkt er een dubbelskot en is het een algehele valske start. De eerste nog maar van dit kampioenschap. Dan poging 2, die is beter, want hier komen de 14 scootjes goed oer de startlijnen zonder dat er een valsk is. Waar binnen spekkepers van die tweede stad? We sjuggen hier het scootje van Ljouwert dat voor een dadelijk door de wing gaat en voor een stuurboordslag kiest. We zijn onboord bij Albert Visser van der Lemmer. Hij beziekt het wat. Hier sjuggen we Snits, het Jereveen en Akrum. Dit liedje scootjes te wijzen die een goede slagslijn hebben. En ja, hier sjuggen we hoe het waait. Sietse Brouwer, hij had harden en keren om dat immense scootje overeind te houden. Vanzelf slaagt het hem. Dan komen we bij de eerste tonnen en dan sjuggen we Snits, dat griene scootje rechts in beeld dat de beste papieren lieken te hebben. Maar het Jereveen zielt wel heel scherp onder wien kan niet de tonnen heljen. Ja, dat kan. En dus is Sietse Brouwer de leider in de wedstrijd. Daarachter is het spannend. Is het Grauw? Is het de Zuidwesthoeken? Nee, die mag draaien, want Grauw komt op bakboord on. En dus is het Douwe Visser die het als tweede om de tonnen gaat. Snits lieken er ook goed bij te lezen, maar dat komt hier als tredde eromheen. Ze hebben de tonnen oersield. En dus nou op het tredde plak Jappie Visser op het eigen thuiswetter. Dan gaat de vloot op wij naar Terhenne, naar het strand van Terhenne, dat de volgende tonnen leidt. Voor de wien sjocht dat er altijd mooi uit. En het publiek dat daarachter op een wal staat, had er geweldig zicht op. Dit binnen de traaie scootjes die er het best bij lezen. Sietse Brouwer, het Jereveen, Douwe Visser Grauw en Snits. Rechts, Jappie Visser, hij beziekt het wat oors. Hij kiest voor de stuurboordslag oer de Snitse Maar, wiels de meeste scootjes links in beeld voor de bakwoordslag gaan. Daaronder ek het Jereveen en Grauw. Maar Jappie Visser die had zien dat er midden op de Mar meer winst zit. Hij draait hem hier voor het Jereveendel en dat betekent dat de Snekerpan van Treien naar 1 gaat. Al draait Sietse Brouwer voor een dadelijk zek en beziekt hij bakboord bij de tonnen uit te komen. Waar wordt het? Is het Snits of is het doch het Jereveen? Links Snits, rechts het Jereveen. Snits komt op bakboord en had voorrang op het Jereveen. Hier draait Jappie Visser hem voor. En dus gaat Snits onder de leiding en wie dit voor haar een geweldig kruisrak. Met een sprongje van 3 naar 1.
Sietse Brouwer op het tweede plak. Daarachter bezocht de Jouwer een onval op Grauw. Maar Douwe Visser en zijn scootje hebben meer gong en gaan nog strijden om de tonnen. Hier zorgen we hoe groot het verschil dan al is. Boppen in beeld, Snits en het Jereveen. Die er al aardig 4 uitlezen. Een mooie strijd om de koppositie op de Snitse Mar. Voor het eerst op het diepe wetter. Maar die strijd om de koppositie wordt beslikken in het voordeel van Snits. Strijd is er meer om het tweede plak. Grauw beziekert het op het Jereveen. Grauw komt op bakboord, had voorrang, maar het Jereveen had meer gong en kinder nog prima vaardel. Daardoor behoudt Brouwer het tweede plak. Tredde Grauw, vierde de Jouwer, vijfde hele mannen en zes eindelijk zo'n beetje voorin. Het scootje van Jenne Woord. Albert Visser van de Lemmer. Oh, tinkerom Albert, tinkerom net uitgliedje. Het gaat al heel goed. Hij zielt een goede wedstrijd. Na een minnenstad zielt er aardig naar Varren. Wol alweer in het skaat van de koprenner. In het skaat van Snits en Jappie Visser. Een machtig gezicht. In de strijd om het tweede plak beziekt Grauw dan de slag over de Snitse Mar. Maar Jereveen, ja, we zorgen ze weer aardig scheef in. Kan de Grauwstus heel tijd pareren. Haar onval had nog geen succes. En dan vindt de wedstrijdcommissie het mooi west. Het is tijd voor de finish. Nou, de winnaar, die is wel duidelijk. Het is zijn 5e kampioenschap als skipper. Nog neer woon Jappie Visser een wedstrijd. Maar Joert op de eigen Snitse Maar is het Safier. Hij behelpt zijn eerste SKS-overwinning. Ja, weer zwiere omstandigheden. Die winnen er eigenlijk in de helft van de wedstrijd wel een beetje mee om eigenlijk. En gelukkig wie het net zo'n hele dag aan de baan, want dan zien we er niet versopen, ben ik bang. Dus ja, we ben wel waardig, maar we ben wel blij, hè? Grauw had het bezocht, maar keer net voorbij aan het Jereveen dat tweede wordt. Douwe Visser is Joert dus de nummer 3. En of ze uit te schroeven is. Ja, Dini, hoe is dit? Ja, dit is geweldig, hè? Dit is een droomscenario. Ja. Ja, ik zeg het, in die 9e was super een beetje emotioneel, hè? Zeker, ja, nog. Nog? Ja. Is die een gevoel omschreeuwen? Ja, het is gewoon heel bijzonder om nou ja, huis is en oud natuurlijk. Maar de zus dat skipkeer door de maar vliegen en hij rent weer mooi, hij gaat mooi in de vlaag op, gaat hartstikke heeg aan de wien en dan komt dat scootje hier als eerste daar voorbij, jongen. Nou, dan heb ik het piekenvel op een jermensteen. Dat is echt, ja, dat gaat was er alles in. Ja. Ja, en daar zei dus van tevoren van, ja, ik ben altijd jeetje tijdens het scootje zielen. En op wedstrijddagen, ja, ik weet net hoe het altijd kind, maar als ik jeetje ben op een wedstrijddag, dan gaat het altijd heel erg goed. Dan ben je toch net jeetje? Nee, dat we juisten. Dus ja, goed, toen ben ik al heel blij, want het resultaat vind ik best genoeg. Maar nou, ze het even opsparren. Ja. Ja. Allereerst nog Lokwenske natuurlijk. Hek natuurlijk al die, maar nou even officieel. Even de dagklassement, eventjes de uitslag van Joert hier bij Terhenne. Op het eerste plak dus heel netjes de snekerpan van Jappie Visser. Ik herhaal die niet, de snekerpan van Jappie Visser. Hier de allerrapste. Snits dus van Jereveen en Grauw. Dan komt de Jouwer. Echt heel knap van Rinus de Jong, Ljouwert op het 12e plak, 13e Langwaar en 14e dus de Zuidwesthoeken. Ja, Dini, door Sarnes kijkt ik al, die huid laat je ook op het wet. Hoe zou het nou met die huid wezen? Nou, ik denk dat hij een beeld energie heeft in die. Ja, ze zijn hartstikke trots natuurlijk. Ja, heel grutsk ben ze. Ja, mooi om te zien. Ze hebben me alleen bellen, ze krijg. En wat zijn ze? Ja, ik kon wel rennen weer om naar de boot, maar mijn voorspelling, ik zit er wel aardig bij. Dus dan kon ik wel het wetter rennen zeker. Nou, ik zei. Want hier is dit voorspeld, hè? Ja. Doe zei dus van, maar dit is typisch waar voor de snekerpan. Ja, dit vindt hij wel heel fijn. Kun je uitlezen waarom dat dan typisch of ideaal waar is van je? Ja, lastig. Maar dit skipje dat is vrij roen. En maar dit waar de wien goed versjouwen. Ik kan mooi in de wien opsnijden. Dus ook kerst mooi heeg. En ja, dan heeft de kortste route, hè? Ja. Dus dat is mooi. Ja, zeker. Nou, weet je ook wel zijn van, ja, dit is natuurlijk Jim Thuiswetter, de Snitse Maar. Maar ja, elke niet een traintje, hè? Ik bedoel, het is net specifiek dat Jim je nou echt vaardiel van hebben. Nee, net echt. Dus alles goed. We hebben hier een heel soort wedstrijdjes in het voorseizoen. Hè. Dus iedereen komt hier maar enige regelmaat. En Heerenveen die traint hier en naar de meer. Dus het is net zo dat het
Maar ja, het veelt wel zo. Ja, voor het eerst toen 2018 natuurlijk hebben we 2 keer net zield vanwege corona. Maar hij is toen 2018 is hij de man onder het helm houdt bij Snits. En nou dan zijn eerste overwinning. Ja, dit maakt natuurlijk een geweldig gevoel, Jan, toch? Ja, dat we het springen haast uit elkaar. Ook. Ja, dat is echt fantastisch. Ja, die meesten werken al heel hard. En het is voor het hele team een enorme opstekker dat het dan nou eens een keer goed uitpakt. Ze hebben er een keer er heel dichtbij geweest. Waren ze op het laatste in Starum nog twat. Nou, dat was heel sneu. Maar dit viel super. Ja. En het wordt alleen nog maar mooier, want we pakken het klassement er even bij. Ja, hoor die vast. Want natuurlijk, Grauw is eerste. Na je 4 wedstrijden hebben we Grauw op het eerste plak. Zij hebben 4,9. Op het tweede plak is het Jereveen met zo'n 9. Op het derde plak, ja, ze hebben het een beetje zitten litten. Dat is Ljouwert, die staat op 9,9. Maar dan komt die tromgeroffel, Snits op het vierde plak. 10,9. Ja, dan zit je er in één keer helemaal bij. Ja, mooi hè. Het gatje werd wat lichter naar de eerste traaien. Dus ja, dat is super. Tiegetank, dat is de virus van die geweldige voorspelling. Ja, beter keer natuurlijk net op deze Ladies Day. We komen daar grip nog een keertje in hè, de komende dagen. En wij zoen, ja, ik zal alleen maar steeds van morgen dan zitten we in Langwaar. Op de Langwaar de film werd ik weer een hele spannende wedstrijd. Ik zou zeggen, ont dan. Ont morgen in Langwaar. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema.